Kinderen worden geknipt. Deze week, donderdag, is het weer back to school. Gaan de kinderen weer terug naar de klasse en dat moet natuurlijk netjes. En gedurende 4 dagen, in de dagen voordat back to school weer begint, zijn heel veel kinderen op Curaçao gratis geknipt. En dat levert blije gezichten op. Er waren verschillende acties, onder meer van Ivo Positivo, die een mooie back to school actie heeft. Doet hij eigenlijk elk jaar. Maar ook de SDKK Barbershop. Mensen die vastzitten, gedetineerden, die ervoor gekozen hebben om als ze terugkeren in de maatschappij kapper te worden. Dus die hebben al veel ervaring in de gevangenis opgedaan. Die hebben nu kinderen geknipt om voorbereid te zijn voor het nieuwe schooljaar. Het is een andere insteek. Het is niet wat mensen verwachten. Maar het is een heel mooi initiatief die goed begeleid wordt. En waarbij de kinderen uiteindelijk fris en goed geknipt de klasse in kunnen en de gedetineerden leren wat het is om een normale baan te hebben waarmee ze profijt kunnen hebben als ze weer uit de gevangenis komen.